Welcome, this is the energy vibration lesson for all sun, moon and rising signs. This is the month from February 2017 en in de maand van februari 2017 hebben wij mee te maken met die energy vibration van de aarde energies. En dit is fantastisch voor jullie vismensen. Niet vergeten om te luisteren naar je sun, moon en rising sign, omdat daar krijg je veel meer informatie van daaruit. Oké, sorry, ik moet echt deze kaart even op de juiste positie zetten. Dus het is een krachtige maand voor jullie vismensen vanwege doordat de energie van jullie in deze maand is de energie van gewoon liefde, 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 liefde. Heel veel liefde, krachtige liefde rond jou. En dit is die energy vibration van deze maand. Dus dit is echt voor jullie, kreefmensen. Het is echt een krachtige maand. Want die energie van de maand is de energie van the world, en die energie van die empress, de keizerinne. En die energie van de keizerinne is gewoon een fantastische energie vanwege door dat is de aarde energie. En de aarde support jullie altijd, oké? Wat vind ik zo fantastisch met jullie watermanmensen is dat jullie vismensen, watermensen, omdat jullie zijn onder de zodiac element van water, is dat je heeft die energie van de zon. Je hebt de energie van de zon in deze maand. En dit is fantastisch. En wat betekent dit voor jullie? Is dat je verjaardag begint. Op de 20 van februari begint je verjaardag. Dus voor de mensen die is geboren in februari. Je gaat echt een fantastisch jaar even kan krijgen. Oké? Vanwege doordat als je bekijkt, de zonenergie is in de maand van februari. En alleen de energie van de cups is in de maand van februari. Alles, iedere week heb je mee te maken met de energie van de cups. En je hebt de 10 van cups in de maand. Jullie krijgen echt een fantastische tijd. Oké? Jullie vismensen. Dus als je verjaardag is vanaf 20 tot en met 29 februari. Dit jaar wordt gewoon een krachtig jaar. Een jaar dat je zal gewoon verrassen alles wat gebeurt hierin. Als we gaan even verder. We gaan de week even gaan bekijken. Als we kijken de energie van de week. Je hebt die energie van de king. De koningin van de cups. En de koningin van de cups is je eigen energy vibration. Dus dat zeg ik mensen. Is dat dit maand van februari echt, je hebt de kracht om alles om te doen. Alles wat je wil, je kan echt manifesteren in je leven. En verwacht geluk, succes, rijkdom en gelukkige familieleven, geluk in je leven. Alle soort van geluk en liefde, oké? De eerste week heb je mee te maken met jezelf, dus met je werk, met je studie, met je school, met je zakelijke relatie. Dat gaat echt gewoon goed komen. Als we bekijken de tweede week, we hebben de 10 van cups en nog een fantastische energie in het gebied van de liefde, de werk, de zakelijke relatie. Dat gaat ook best goed komen. Het is gewoon een fantastische energie. Als je heeft deze twee energie naast elkaar en je bent een vismensen. Ik ga de camera even boven zetten. En je bent een vismensen, dan ga je even je gaat even realiseren en zien voor jezelf dat deze energie wordt zo krachtig dat je voelt jezelf gewoon status met geluk in de maand van februari. En dit is best wel goed voor jullie, oké? Als we gaan even verder en we kijken de derde week. De derde week hebben wij die energie van de nacht. De redder van de cups. En de redder van de cups is een fantastische energie. Omdat het is in jullie energy vibration. Dus dit is voor mensen tussen de leeftijd van 30 en 45. Oké? Dus dit is een krachtige week voor jullie.
Het is een week waar je kan alles manifest in je leven. Het is een week waar je gaat succes en rijkdom en alles wat je wil. Maar het is meer van een week waar je gaat, als je bent 30 tot en met 45. Het is een fantastische tijd, een fantastische week voor jullie. Omdat je gaat echt zien verandering in je leven komen. In het gebied van het liefde, maar meer in de werk, studie en de zakelijke kant. Oké? Als we bekijken de vierde en laatste weken, fantastisch nieuws. De vierde en laatste weken heeft mee te maken met de energies van conflict, rechtvaardigheid, injustice. En jij krijgt het goed uit. Dus als je hebt iets in een rechtszaak of een conflict van mening met andere mensen en dat soort dingen, je gaat even zien dat de kracht van je energie en je kracht van alles en wat, dat het komt goed uit en dat je gaat echt zien fantastisch goede energie in je leven komt. Dit is een fantastische tijd voor jullie, van wekens dat je gaat zien gewoon geluk in je leven komen. Alles wat je hebt, alle wat mensen heeft gelogen en tegen jou gewerkt in de laatste paar jaar. En ook je geluk komt nou binnen. En dit is voor iedereen, maar meestal voor de mensen die zijn geboren in de laatste week van februari. Jullie vismensen. Het is gewoon een krachtige tijd voor jullie. Omdat je gaat gewoon geluk zien. Oké? Dit is een fantastisch lezing. Moet ik eerlijk en oprecht zeggen. Dit is goed. Omdat wat je ziet hier is dat die keizerinnen. Want dat is de energy vibration. Is de aarde energy that bring balance. Dus voor jullie vismensen, de balance in de liefde komt naar jullie toe, oké? Whatever gebeurt in de maand van februari, de balance in de geliefde komt naar je toe. Als we kijken in werk, als je bent op zoek naar werk, dat krijg je. Omdat de zon brengt nieuwe energy vibration. Dat betekent de zon brengt nieuwe spoelen in je leven. Dus alles wat je bent op zoek in je leven, het komt naar je toe. Want de zon energie gaat dat voor je brengen. Dus realiseer dat de universe op een manier dat de universe wil dat iedereen alles goed hebben en alles krijgen. De liefde is de meest belangrijk dat wij als mens vergeten dat de liefde is de meest krachtige dingen. En omdat jullie hebben zoveel liefde uitgegeven aan zoveel mensen. Je gaat even zien dat de universe gaat heel veel succes en geluk in de maand van februari gaat naar jullie sturen. En dit is best wel goed, oké? Dus in het gebied van liefde voor jullie vismensen in februari. Het gaat gewoon krachtig goed komen voor de mensen die is in maart. Dan zie je dat zodiac verjaardag is in maart. Dan zorgen dat je gaat even terug gaan luisteren naar de kwartaallezing om te zien wat te verwachten in de maand van maart. Van wekens doordat iedereen heeft zo een energy vibration waar in iedere maand je krijgt dat, maar als je zodiac verjaardag, als je delen zodiac verjaardag, want alle de zodiac signs is gedelen over 2 verschillende maanden. Dus als ik bekijk hier voor de mensen die is jaardag vanaf 20 tot en 29 februari, dit wordt echt een krachtige jaar voor jullie. En dat heb ik gezegd in de jaarlezing. Dus als je hebt niet de jaarlezing gezien, ga eens even terugkijken naar de jaarlezing. Als je hebt echt de kwartaallezing. Oh, ik heb geen kwartaallezing voor jullie gedaan van wekens door dat. Het ging fout. Maar ik ga het even vanaf volgende kwartaal even wat doen. Dus ga eens even terug naar de jaarlezing. Jullie mensen die is geboren van 20 februari tot en 29 februari. Want je gaat even zien dat goede dingen komen naar je toe. Oké? Als we gaan even verder. We gaan even bekijken. Want werk gaat het echt goed. En die mannen en de mannen, die jongens vanaf de leeftijd van 30 tot en met 45 en de mannen vanaf 45 of 40 tot en met
65. Het is een heel goede maand voor jullie, oké? Het is een maand waar jullie kan heel veel dingen bereiken. En weet je, whatever gebeurt, je thuisbasis, je thuisleven gaat echt goed komen. Ik werk met de Oracle en zij hebben de nummer 13, 1 en 3 is 4. Dat is de energie van succes en authority en dat soort van dingen. Dus dat gaat jullie krijgen succes. Sommigen van jullie krijgen succes in deze maand. Sommigen krijgen ogen positie. Sommigen van jullie gaat echt heel veel dingen bereiken in je leven. And this word good. And it says entangled. Dus als je weet je, het is best wel goed om te zien, omdat de entangled, je gaat even zien dat in je leven bepaalde dingen worden los, oké? Je gaat even zien dat bepaalde dingen worden opgelost, worden los. Je kan jezelf best wel zien, je kan zien wat precies is aan de hand, dat soort van dingen. Dus dingen worden opgelost en je gaat even jezelf even kunnen verder jezelf even zien hoe bepaalde dingen in je leven gaat, oké? Dus dit is best wel goed. Ik vind deze soort van energie is best wel goed. Dus geniet hiervan, omdat whatever de situatie was een paar maanden geleden, je gaat even zien een verandering hier in de situatie. Je gaat even realiseren dat het leven is vol van verrassing. En je gaat even realiseren dat je krijgt gewoon geluk in je leven nou. Oké? Whatever dat zat je dwars. Je krijgt gewoon geluk. Dus geniet hiervan. En het is best wel goed voor jullie te snappen voor iedereen. En als je dat doet, dan realiseer je dat dit is een fantastische tijd waar je kan bepaalde dingen bereiken in je leven. Oké? En met dat soort van dingen, dan ga je realiseren hoe bepaalde situatie is in je leven. Dus dit is best wel goed. En ja, ik zie gewoon succes gelukt in jullie leven en geniet hiervan. Voor een privélezing, kijk eens even naar onze website, maak een bestelling en ik ga zeggen namaste, tot morgen.